Dit heeft de wereld veranderd. Zonder vuursteen had de mens de prehistorie nooit overleefd. Een grote vuurstenen hak maken is al moeilijk. Laat staan een flinterdun mes of een pijlpunt. Je loopt hier gewoon letterlijk door de geschiedenis heen. Deze plek wordt Le Grand Atelier genoemd, oftewel de grote werkplaats. En je ziet het ook, want het is een soort kuil. Zie je die aan de zijkanten naar boven loopt? Het is gewoon in de steentijd door mensen gemaakt, deze kuil. Dus hier hebben de prehistorische mensen dit soort vuurstenen opgegraven. Maar wat dan als ze op waren? Nou, als het op was, het vuursteen waar ze makkelijk bij konden, dan moesten ze dieper de grond in. En dat deden ze daar. In het Savelsbos bij Rijckold hebben archeologen tientallen vuursteenmijnen gevonden. Dit was het eerste industrieterrein van Nederland. Kijk, achter deze deur zit een gang van 130 meter die door tientallen vuursteenmijnen heen snijdt. Dus ze groeven van bovenop de helling, schachten naar beneden tot op het niveau van het vuursteen, diep onder de grond. Morgen begint hier het vleermuisseizoen, dus er mag er niemand meer naar binnen. Dus we moeten een beetje stil zijn. Kijk, de lampen zijn ook uit vanwege de vleermuizen. Deze mijnen waren zo'n 5.000 tot 6.000 jaar geleden in gebruik. Hier zijn echt letterlijk miljoenen kilo's goede vuursteen geduld. Super. Nee, Ben, het kan instorten. Ja, Rijckold vuursteen was zelfs van zulke goede kwaliteit dat het tot ver buiten Zuid-Limburg werd verhandeld. Ja, het eerste exportproduct van Limburg. Nou, van Nederland zelfs. Zonder vuursteen had de mens al die tijd nooit overleefd. Zonder vuursteen waren we nooit aan brons of ijzer toegekomen. Laat staan wifi. Zeg Diederik, jij als steentijdspecialist verplaatst je best vaak in die mensen van die tijd. Maar wat waren dat nou voor mensen? Ja, ik denk eigenlijk heel erg zoals jij en ik. Qua lijf en denkvermogen heel vergelijkbaar. Het zouden gewoon, denk ik, je buren of je klasgenoten zijn geweest. Ja, dus op zich, ja, als jij toen had geleefd, had je misschien ook wel in die vuursteenmijnen gewerkt. Heel goed mogelijk. Het gebruik van vuursteen was de eerste en daarom waarschijnlijk belangrijkste technologische ontdekking ooit. Het was de eerste schakel naar onze moderne tijd. Het was het goud van de prehistorie.